Hier hoort en ziet u de Nijmeegse Melletband, onderdeel van de Nijmeegse Postharmonie. Wat is dat, een Melletband? Vandaag kunt u kennis maken met Raymond van Gemert, die al 17 jaar lid is van deze Melletband. Nou, Melletband is eigenlijk een melodische slagwerkgroep. We hebben melodische instrumenten zoals marimbas en xylofoons. En we hebben ongestemd slagwerk, dat is hierachter bevindt zich dat. En eigenlijk mallet is eigenlijk zijn de stokjes waarmee we spelen. Dat is eigenlijk, dat noemen ze mallet. Raymond, wanneer ben je begonnen met xylofoon spelen of marimba spelen? Nou, ik ben eigenlijk begonnen op de trommel. Daar ben ik eigenlijk begonnen toen ik 12 was. Heb ik les genomen bij Leen. Een jaartje. En waar was dat? Dat was toen nog in het postkantoor, zeg maar, bij het station, wat er toen nog stond. Dat is er nu niet meer. En daar heb ik een jaartje les gehad. En denk een jaartje of vier trommel gespeeld te hebben. Toen had ik zoiets van, nou, zo'n xylofoon lijkt me ook wel leuk. En toen ben ik eigenlijk bij Leen geweest. En zodoende ben ik eigenlijk op de xylofoon gaan oefenen. En zo ben ik daar terecht gekomen. Ja, leuk. Repeteren jullie alleen maar of geef je ook wel eens een uitvoering? Treden jullie wel eens op? Ja, zeker. Zelfs binnenkort hebben we een concert en binnenkort hebben we een repetitie in de Jan Mazzekhal. Ja, dan mag je gerust een keer komen kijken, want dan komt het een en ander al voorbij. Wat zijn jullie dan aan het repeteren? Voor een evenement dat 2 november plaatsvindt in de Jan Mazzekhal. En dat is ruim 300 deelnemers, 10 verschillende amateurverenigingen. En wij zijn toevallig de organisatie ervan. Wij of jij? Wij, eigenlijk als Nijmeegse Postharmonie, vind ik toch wel, ik ben er een beetje staan bovenaan het lijstje. Maar in principe is de Melletband of onze organisatie van de verenigingen Nijmeegse Postharmonie. Dan kom ik eens bij de generale repetitie. Ja, hartstikke leuk. Je bent van harte welkom. Ja, oké. Even twee nummers omdraaien. Nu zouden we Halleluja spelen, maar er is een keyboardspeler die nu binnen is. Dus die moet nog even acclimatiseren. Ga ik even naar Ritme Suave. Dus als we die eerst pakken, pakken we daarna Halleluja. Sorry, vrouwtje. Thank you.
Ik krijg net even de vraag of de... Hallo. Staat die uit? Denk erbij dat de dirigenten van de koren eventjes bij de meneer van licht en geluid even wilt melden. Er zijn even een vraag over. Nou Raymond, ik heb jullie generale repetitie mogen bijwonen. Het was heel spectaculair. Mag ik jou veel succes wensen? Jazeker. Dus wanneer was het ook alweer? Aanstaande zaterdag? Ja, 2 november. Van? Vanaf 8 uur in de Jan Mazzekal. Oké, en als mensen daar naartoe willen? Kunnen ze kaarten bestellen onder bij www.celebration2013.nl en aan de kassa is ook gewoon voor verkoop. Ik zet het e-mailadres hieronder. Helemaal goed. Hey, veel succes en nou je spullen opruimen. Hè? Ja, prima. Hartstikke bedankt. Oké. Tot ziens. Tot aanstaand weekend. Aanstaande zaterdag. Tot aanstaande zaterdag.